Als hij zijn plannen had doorgezet, dan waren wij nu allemaal Belgen. Koning Leopold II van België wilde Nederland inlijven. 150 jaar geleden stuurde hij spionnen de grens over om de slagkracht van het Nederlandse leger te peilen. Leopold zette uiteindelijk niet door. Historicus Chris Clerks ontdekte de invasieplannen in het Koninklijk Huisarchief in Brussel. Het Nederlands Dagblad zette zijn primeur op de voorpagina. Ton Koerdop sprak met Chris Clerks. We zijn hier aan het Museum voor Midden-Afrika, hier in Tervuren. Hier was echt dus het museum voor de kolonies, hetgeen hij allemaal gerealiseerd had. Maar in het Koninklijk Paleis in Brussel, in het centrum van Brussel, ben ik dan eigenlijk de archieven ingedoken voor nog meer tastbare bewijzen eigenlijk. En zo ben ik dan tot documenten over de aanval op Nederland gestoten eigenlijk. Een aanval op Nederland? Inderdaad, ja. Ik citeer Leopold. Een strijd met Nederland moet een verrassing zijn van onze zijde. We moeten ons daar plotseling met wapens presenteren, er de orde verstoren en de provincies die willen aansluiten behouden. De anderen vrijlaten zoals ze willen. Nederland bezetten? Wat was zijn motief? Wel ja, dus hij wilde België groter maken en hij wilde een keizerrijk van België maken. En België als hoofdstad, eigenlijk als uitvalsbasis, maar dan eigenlijk een heel overzees gebied gaan uitbouwen. En zo'n aanval op Nederland had eigenlijk ook al misschien een aantal kolonies dat hij kon mee inpikken natuurlijk. Hè. Want die had België nog niet? Die had België op dat moment nog niet. Dus er waren al een paar pogingen geweest van Leopolds vader. Maar die mislukten altijd. En hij eigenlijk wilde het beter doen dan zijn vader. Hè. Ik citeer Leopold. Het doel van de vijandigheden is een hereniging van katholieken onder één kroon met de rivieren als noordelijke grens. Om dat te bereiken moeten we een beslissende aanval op Amsterdam plegen, de koning afzetten en op zijn minst het volk laten beslissen welk bestuur het liefst heeft. Leopold II zou Nederland hebben willen inpikken. Klinkt dat aannemelijk? Wel, ten eerste was hij nog niet Leopold II. Hij was de kroonprins toen hij met die ideeën liep. Leopold was iemand die altijd 20 ideeën had en er één realiseerde. Maar uiteindelijk heeft hij heel veel gerealiseerd. Vanuit dat ongelooflijk voluntarisme waar hij een kleine staat, die België was, wilde groot maken. En hij was natuurlijk ook opgevoed met die romantische auteurs die België als onvoltooid zagen zonder Nederlands-Limburg, Noord-Brabant, Zeeuws-Vlaanderen en natuurlijk het huidige groothertogdom Luxemburg. Dus in zijn ogen moest het zelfs gaan tot en met Frans-Vlaanderen ten koste van Frankrijk en het hele gebied van Nederland ten zuiden van de grote rivieren. Dat was het echte België, het België in zijn ogen van het begin van onze tijdrekening. Hoe serieus waren de plannen van Leopold? Wel, dus als je het levensparcours van Leopold een beetje volgt, is altijd alles groots en alles zeer ambitieus. Dus zo'n plan om Nederland aan te vallen past daar mooi in. Zeker omdat er dan ook die correspondentie is tussen hem en eigenlijk een diplomaat, een Belgisch diplomaat in Frankrijk, die dan Napoleon III moest overhalen eigenlijk om mee te doen of toch toestemming te geven. En ook zijn eigenlijk al die documenten die ik dan in het paleis heb gevonden. Die doos met allemaal stadskaarten, met allemaal beschrijvingen van hoe sterk het Nederlands leger op dat moment toen was. En dan ook bijvoorbeeld ook heel duidelijk de vergelijking tussen hoe sterk waren de Nederlanders op het land en hoe sterk waren de Belgen en hoeveel was het budget bijvoorbeeld. Een leger maakt ook vele plannen. Maar hier denk ik dat het een persoonlijk initiatief is van de jonge Leopold, die samen met een ook nog jonge majoor Goffinet plannen gesmeed heeft en getoetst heeft. Een jeugdzonde, een onbesuisde gedachte? Ik denk dat het inderdaad een jeugdzonde is, onbesuisd. En ik kan moeilijk aannemen dat hij erg veel overlegd heeft met Frankrijk. Vergeet niet dat die elite, en zeker de koninklijke familie in die tijd, uitgesproken anti-Frans was. Hoe groot acht u de kans dat u en ik landgenoten waren geworden? Als Napoleon III zijn goedkeuring had gegeven, als hij het gekund had, zeker gedaan. Maar is het natuurlijk altijd zo, dus zijn ambitie was zo groot. Maar hij is ook geregeld teruggefloten geweest door het Belgisch parlement. Dus zo heeft hij ook willen meedoen aan de opiumoorlog in China.
Maar het parlement heeft daar geen toestemming aan gegeven. Dus wie weet, als hij het echt zo ver had gekomen om ook in Nederland binnen te vallen, dan had er misschien weer iemand gereageerd van nee. Dus dat blijft een mysterie nu. Hè. Waarom is het plan om Nederland in te lijven afgeblazen? Wel ja, omdat Leopold II rekende eigenlijk op de goedkeuring van de Franse keizer Napoleon III. Omdat in die tijd wilden de Fransen eigenlijk, of was er een beweging om ook vanuit Frankrijk België binnen te vallen. Dus als hij een fout maakte vanuit België, het neutrale België eigenlijk, dan was onmiddellijk Napoleon III België binnengevallen. En dan was België eigenlijk op te houden te bestaan. Als ik wik en weeg zeg dat het nooit een optie geweest is in deze periode van de staat België. Het is een persoonlijke initiatief van een kroonprins die met vele ideeën rondliep, die erg voluntaristisch was, die beïnvloed was door de romantische ideeën. Maar het is niet meer dan dat, maar het is mooi nieuws. Wat denk je, is het door jouw Leopold-onthulling nu gedaan met de Belgisch-Nederlandse betrekkingen? Ik veronderstel van niet. Hè. Het is 150 jaar geleden. Het plan is nooit uitgevoerd geweest. Dus we kunnen er eens goed mee lachen eigenlijk. Hè. Eendracht maakt macht. En je maintiendrai.